Goeie, welkom bij het 56e Fries kampioenschap vierleppen in Weesum. De 48 beste leppers van Friesland strijden hier om 4 titels en 1 zilveren pols. Die is voor de 4e sprong van de wedstrijd. En zelden hadden er zo volle kandidaten west voor de haarprijzen. En het publiek wat in grote getallen aankom is op Weesum. De omstandigheden binnen een tierennoffelijk en alles liep het kleer voor topafstand. De mut is nog wel even plaats voor de finale. Bobby Zwaagman, met zijn eerste sprong op dit FK. En kan die voortdaliks wat zien litten? Het is een heel aardig begin. Oer die lijnen van 15, ik denk richting 16. Terwijl we de afstand van Bobby Zwaagman trokken hebben op 15 meter 71. Een goede start. Tom Hoekstra, kan hij die wedstrijd evenbrekken bij de jongens? Hij doet het vaak, hij pakt wel voor het hechten en hij gaat er roep dat balsje heen. Hij zet hier een dikke 16 meter del en misschien komt er wel in de buurt van een zandje al. Maar de wedstrijd bij de jongens is even terug. Tom Hoekstra. Ja, knap die en de spanning is natuurlijk zeker bij zijn jongen enorm groot. En dan is een eerste poging, als hij dan zou eindigen kerst, 16 meter 84 helder. Ja, dan weet hij nu al 99% zeker dat er mooi een pleert voor de finale. De ongeval van Bobby Zwaagman op die 4e afstand bij de jongens. En kan hij de stok nou rustiger over de punt krijgen? Nou wel een beetje. Hij kan hem zelf ook wat verbeteren. Maar het is nog lang net genoeg voor de leiding bij de jongensgroep. 15 meter 94 voor Bobby Zwaagman. Jan Teerdenauta. Het is zo'n Driels hele goede jeugd. Hier de oren van Jan Teerdenauta. Jan Teerdenauta komt goed in die polstak. Het maar ik kijk nog te rap. Vol de 15 meter. Komt er mooi beduidend verder dan in zijn eerste poging. 15 meter 37. De drempelafstand derde om je te plaatsen voor de finale. Weer Tom Hoekstra al een tik uit te deel naar de concurrentie. Komt in die poging. Het duidelijk de stok beter zet. Komt ik heel leeg. En daar hebben we de eerste centimetersprong bij de jongens. Ja, de tik is uitdeeld. Tom Hoekstra verstevigt silierende positie. Ja, dit is een dikke centimetersprong. En dit is voor alle jongens dreig. Hij had de stok wat verder zet en dat shot er hier weer om. Hij krijgt meer tijd te klimmen, zit zo goed als in topke en verpulvert zijn vorige afstand. Dit kan wel eens in de buurt van de centimeter meter komen. Centimeter 53. En daarmee nog weer een serieuze gooi naar die titel bij de jongens. De finale bij de jongens is een compleet Drielster-podium. Tom Hoekstra is de beste met Santje 53. Daarna Bobby Zwaagman 15,94 en Jan Teerdenauta is strijden met 15,30. Hiske Galema mag het daarin van haar eerste poging. We willen terecht zijn dat het ongriezelijk spannend wordt bij de dames. En Hiske Galema dus 2 jaar op rij Fries kampioen. Maar Joert zal de druk groter wezen. Dus dat zei niks. Is er de meeste dagtitels Hiske Galema maar de insprong en het de stok iets wat voorzichtig zet. Maar is wel in staat om richting de 15 meter te gaan. Ja, dat is een goede start van deze wedstrijd. 15,05 voor Hiske Galema is een prima begin bij de vrouwen. Ja, hier hebben we dan de volgende favoriet bij de vrouwen. De koningin van Burgum, Helianne van der Wal. En die had dit hier ook al een keer zomaar weer 16 meter liep. En die had de stok hier aardig stilstaan. En die pakt dadelijk de leiding oer in de wedstrijd bij de vrouwen. Uitstekend begin van Helianne van der Wal. Toch een van die opkomende talenten die door het trobrekken is. En die met grootste gemak oer die 15 meter heen zweven. Het is prachtig om te zien hoe beheerst ze de slagen aanmaakt. Ze had nog een stuk stok oer. Dus hier zit nog wel rek in.
Maar voor eerst gaat ze onder de leiding. 15,58 meter. En dat betekent dat die vrouwelijke wedstrijd voortdurend op scherp staat. Helianne van der Wal. Hier staat Klaske Nauta bij de dames. Zij staat op dit moment derde in de wedstrijd. En Klaske Nauta voor de derde sprong. Die klimt de bol stil, maar gaat ze lekker op. Ja, daar gaat ze mee, hè. Ze had het al witte vaak schijnlijk. Maar wat is het daar spannend bij de vrouwen. 15,52. De finale van het vrouwen op het FK ziet er als volgt uit. Helianne van der Wal gaat als beste de finale in mei. 15,58. Klaske Nauta volgt op 6 centimeter. 15,52. En regerend Friese kampioen Hiske Galema staat treden met 15,10. Daan de Vries bij de junioren. Een van de outsiders zo gevaarlijk worden kennen voor een titel. En maakt het je een... Ja, het is wat weifelend, wat matig allegeer. Kwam in de eerste ronde tot 16 meter 6. En ik denk net dat er nou die afstand helle het. Hans Ulko de Boer bij de junioren. Op dit moment onder leiding met 16,52. Tot een voorzichtig onrimmen. Het de stok zat er geen goed steen. En giet starig goed de punt. En dit is een eerste centimeter sprong. Sterker nog, een junior die richting de 18 meter giet. En de grote favoriet deelt weer de eerste tik uit in de juniorencategorie. Een heel groot verschil in onrin, maar de senioren beheerste rustig onrin, maar witte maar wel de stok starig goed de punten krijgen. Ja, dit is een afstand met Hans Ulko op dit moment heel tevreden mee wijzen kan. Hij komt ermee tot een afstand van 8 meter en 9 centimeter. Ziet ze Bokma bij de junioren, correct helemaal uit koers. En achteraf bleek dat hij boetende sector bedarren. Hij zal nog een ongeval op 8 meter. De leidende afstand van Hans Ulko de Boer. Hij komt 4. Ja, hij komt in ieder geval oer de centimeter en pleert hem daar mooi. Definitief voor de finale. Stiet tweede der in de wedstrijd. De finalisten bij de junioren. Als eerste Hans Ulko de Boer, 18 jongetje. Dan Sietse Bokma, Santje 44. Alwin Heida is redden met 16,84. Siebe Bergsma plaatst hem voor de finale, maar is intussen vertrokken naar Zuid-Afrika. Daar gaat er op stage. En als vierde komt Daan de Vries in de finale met 16,06. Siebe Bergsma zal je het citrain sprongen maatje. Voor het seizoen is de Rijn van der Wal aankondigen dat er nooit dit seizoen ophouden zou. Maar daar is er inmiddels van waarom kwam. Hij wil nog proberen die 2 jaar mooi te doen. En ik denk dat Liepen er blij mee wezen moet. Want dit is een man die in staat is om dik oer in jochentje meter te springen. Natuurlijk ik zijn persoonlijk record, jochentje 94. Zit nog goed in die polstak. Komt niks heel heeg, maar niet wat uit koers. Dat is jammer. Maar ondanks dat rond voorbij de 8 meter. 8,40 meter van Rijn van der Wal. En dat is toch een afstand die de meeste jongens net samen even al hebben. Orne Galema uit het Heidenskip. Die sprong van Orne Galema is goed en de stok liekt het niet goed te steen. Komt heeg en dan hebben we hier een hele dikke 8 meter sprong. Sterker nog, ik denk dat we hier de eerste lieper hoe de 9 meter hebben. Ja, opluchting terecht. Hele beste start van de wedstrijd van Orne Galema. Een krachtig oor in. Technisch altijd een goede lieper wist. En weet nou de stok zag hoe de derde punten krijgen. Dat de tijd krijgt om te klimmen. En te landen naar een sprong van, we wachten dat even af. Maar het zal oer de 9 meter wijzen. Orne Galema hier komt dat 9 meter 44. Nou, zo kan je een wedstrijd starten. IJzersterk dienen. Hij is eigenaar van een zilveren pols. Maar om nog één te winnen, moet er nog 3 keer op Riegen een FK winnen. En meestal wilde de wedstrijd voor de Iepen brekken. Die sprong liep het goed, maar hij gaat te vlug oer. Komt vol 4
Wel richting 19 meter. Maar dit is absoluut nog net de topsprong die hij zien laten wil. Het begin is er, maar het begin is gelukkig van de wedstrijd nog net voor het fataal voor iedereen. Nee, het is wel zo dat Bart het van tevoren aankondigen hier. Hij kiest het heel bewust voor opbouw in de wedstrijd. Ja, om heel technisch te worden, hij had de stok zetten op 11,30 meter. En dat is voor Bart zijn begrippen redelijk op safe, op veilig. Wetende dat er dan een afstanddel zetten kan dit genoeg wezen kan van finale. En ik denk dat dat met 18,89 meter ik zeker slagjes zal. Isbrand Galema. Maar een keurige eerste sprong. Hij pakt foto met de hechte en komt in de buurt van dat balsje. Een dikke 19 meter sprong als begin voor Isbrand Galema. En hij zit correct als zijn broer heerlijk in de wedstrijd hier op het FK. Ja, Sjurgen zo'n 19 meter 29. Op dit moment een tweede plak in de wedstrijd achter zijn tweelingbroer Orne Galema. Ja, Theo Sopma springt regelmatig via dit seizoen. Hege jongetjes, oer de 20 meter. Maar doet er dat echt hier in wezen. Hij klimt de stok stil, hij pakt nog wel hechte, wel einde koers. Maar ja, een dikke 19 meter. Dit binnen sprongen hadden we die van Theo Sven binnen. Hij meldt hem in de top 3 bij de topklassers. 19 meter 42, daarmee is hij met 2 centimeter achter Orne Galema. En nu komt er dus wat reuring in die kopgroep. De ultieme sprong is nog net maken. En het rietje wat er staat, Bart Helmholt, Isbrand Galema, Theo Sopma, Orne Galema. Dat zijn toppers die hebben dit hier al zien laten volle vierde te kennen dan de afstand wat nou onderliering is 1944. Dus ik ben er wist van dat je nog een 20 meter plus komt. En het echte vuurwerk, daar wacht hij wel eens toch nog een beetje op, Klaas. Ja, absoluut. Ja, en deze man, die zal echt wat zien laten willen. De afstand nog nota ben beneden zien staan. Op safe kan hij oer de 20 meter. Maar komt dan er een keer uit. Bart Helmholt pakt nou wel die hechte en hij gaat voorbij het balsje. Al is het net Safir er voorbij. Meer als 19 hele meter zal het worden. Maar hij weet echt, dit is net genoeg nog. Ja, doe maar. Zie je Bergsma bij de junioren show again. Maar we zijn natuurlijk nieuwsgierig naar die afstand van Bart Helmholt. We zitten hier op een line van het Zandbed. We zullen het baltje lezen. En ik denk dat er justjes verder is dan 1944. Ik denk dat we naar je leerder hebben. Het is 19,62 meter. Dat is op dit moment de leerdende afstand. Maar ja, de conclusie bloedt hetzelfde. Het kan nog net de winnende afstand wezen. Hij krijgt nog net de pols in die macht bij hem Havel. Het gaat nog te vlug. Er zit nog te volle beweging in die stok. En bij de ideale sprong zorg je dat die stok op een gegeven moment echt stilstaat. En dan is Isbrand Galema voor zijn onval op het sprong van Bart. En hij pakt helemaal de hechte. Dit is dan de sprong bij wat zitten te wachten. Maar wat schande. Hij gaat echt uit koers. Wat een spektakelsprong bij de senioren. De stok stond helemaal goed. Maar hij gaat uit koers. We zullen nog eens naar die sprong. Hij wist de top te halen. Dat zijn inderdaad de hechters die we hem moeten. Prachtig ding, maar je gaat uit koers. Ja, dat is zonde. En dan ben we nog skerig naar de afstand. Tuurlijk, de afstand nog voorbij sprongwerken. Maar in de vierde. Hij is hier. 12 centimeter verder voor Isbrand Galema. Hoe is het mogelijk? Ja, Theo Sopma, de titelverdediger. Wat doet hij in dit geweld in de finale? Hij krijgt de stok nou een stuk stiller. Hij pakt de meeste hechten en hij gaat verder als het balsje. Hè? Ja, dit is een finale, zetten we hem graag, jongen. Keer op keer oer dat balsje. Theo Sopma meldt hem helemaal aan het front. En dit is een sprong richting de 20 meter. Eindelijk gaat de stakkersrug. Hij had nog een stuk van het stapje oer. Maar dat balsje is natuurlijk een prachtig richtpunt.
En daar squat er hem omheen. 20 meter. Ja, en de finale stiert weer op een kop. De felicitaties van concurrent Bart Helmholt. Klasgenoten bij de dames. Wit zij die ultieme sprong te maken. Ja, ze komt, hey, ze komt 4. Wat? Oh. Heel dichtbij. Is dit genoeg? Ja, en we hadden eerst de 20 meter sprong. Theo Hopma, 20 meter jongen. Wielst Klasgenauta hier heel dicht bij dat baltje komt. Het zal centimeter werk worden. Ze weet het. De fortenzakje krijgt te gauw naar onder hem. De 15 die komt ervoor. Het 1551 voor Klasgenauta. Ja, ik werd een heel sterk kampioenschap hebt zij. Maar het is nog correct te min. Oh, 1554. Oi. En dan is het nog 12 centimeter te min. 3 centimeter te min. We naderen de absolute climax. Bart Helmholt. Kan hij nog een draai aan om dit FK? Het is zijn laatste finale sprong. Het is meestal zijn laatste finale sprong. Hij pakt rechten. Hij pakt een soort rechten. En ja! Het zit erom. Het zit erom. Het is correct al of correct net verder. Maar het is centimeterwerk. Zouden wij hier eens voorzitten, liek het hij correct verder als die 20-0 jongen. Het zal om een 2 centimeters gaan. Oh, wat wordt dit een close titel. Het klopte bij deze sprong. Al gaat het nog steeds wel een beetje aan de hunne kant. Maar hij richt het hem op dat balsje en oer dat balsje. En het liek het een stukje verder. Zijn dochter Silke zit al bij hem op een arm. Die zocht haar heid misschien wel voor het eerst in haar leven Fries kampioen worden. Xavier is het vanzelfs nog net. Wij wachten met spanning op de afstand. Het zal een 20 meter 15 misschien die kant uit gaan. Als het balsje... 20 meter Sandje. Hij blikt het toch weer in zijn laatste sprong. Onvoorstelbaar hoe hij dat elke keer weer doet. Ja, dat is echt een kwaliteit. Absoluut, dat ken hij als geen oor. En toch, het is net de ultieme sprong. Want 20 meter Sandje, dat is een afstand die zowel Ysbrand Galema als Theo Hopma als Orne Galema helje ken. En dat weet ik, deze Bart Helmholt. Dus het bloed spant. Ziet ze bok maar bij de ontknoping bij de junioren. Ken hij Hans Ulko de Boer voor zijn eerste titel aanhelje. De oren van Sietse Bokma is goed. Doof ziet een stokje goed. Sietse komt heen, maar niet het koers. En dus is duidelijk dat de juniorentitel 2012 is naar Hans Ulko de Boer. Hans Ulko staat al de jaren wils dit de nieuwe Friese jongenskampioen is. Ja. Hij hoeft het net eens met een automaatje. Hij pakt zijn eerste Friese titel bij de jongens. Tom Hoekstra. Vleen hier al de runner-up en nou de kroon op het werk. Tom Hoekstra van Driels wint bij de jongens. Wat een druk zult er nou op deze man staan. Ysbrand Galema. Ja, 20 meter jongetje, ja. 20 meter Sandje mag ik zeggen. Dat ken hij ook. Maar kende het nou? Ysbrand Galema. Nee, hij haalde het derde punt net. Hij moest wegen, maar weegt het te volle. En hij hekt het in deze titelstrijd. Maar kan waarom zien op een prachtig kampioenschap. Het die krijgt net genoeg. Maar wat komt er in de buurt? Ja, want als er ooit een kans weer voor Ysbrand Galema om een titel te pakken, om die zilveren pols te pakken, dan weet je het wel. Hier zit Bart Helmholt onder leiding met 20 meter Sandje. Maar een weekelien kan deze Ysbrand Galema tot 20 meter 77. Dat slag het joer dus net. Hij had het net hellen. Maar wat is het spannend en wat is er nog een soort mogelijk. Voor de beeldvorming, we hebben nog 2 senioren te gaan in de strijd om de zilveren pols. Theo Hopma en Orne Galema. Dit is Hans Ulko de Boer, de nieuwe Friese juniorenkampioen. En kan die afstand nog wat fraaier, meisje? Nou, hij komt erheen. Hij neemt in stil afscheid van dit FK. Zijn eerste Friese titel en weer een titel van Driels. Nadien dus voor Hans Ulko de Boer. Ja, 4 wordt de sterkste junior, Joert. Dat kennen we mijn rug zeggen. 2 keer door de 18 en ik dit wie een beste sprong. Wellicht op naar een dikke centimeter sprong.
En dus inderdaad, 2 titels naar Driels. En we sjoggen bij de dames naar Hiske Galema. Hiske Galema. Het is soms alles of niets. En is het nou alles? Ze zullen Nee. net redden. Nee, Hiske Galema. De Frieske kampioenen is nou definitief ontroond. 2 titels op rij hellen ze daar aan de heren. En deze keer hacken ze al in de laatste sprong. En wat kan de titelverdediger bij de senioren? Theuwes Hopma. Die kan echt 20 meter heljen. Theuwes Hopma is in laatste finale sprong. En echt die stok die het doet. Maar hij verliest de richting. En hij maakt Belize aan. Hij is in elk geval wist zijn titel kwijt. Maar had een prachtige finale sprong. Theuwes Hopma van eerst hem. Ja, en ik die het zicht op Bart Helmond. En die puft en die kreunt. De spanning is veel bij die heren. In ieder geval, Hij weet zelfs hij had de wedstrijd die het net deel hebben kennen. Dat docht hij het lauwste, maar dat ziet er het net die in. heeft nog 1 sprong te gaan. En zal ik denk ik met heel lang. Ja, sportief hoe deze man elkaar omgaan. Het respect is er over en weer. En zei het ik. En dus is er nog 1 man die Bart Helmond van de Zilveren Pols al horen kent. En dat is deze One Galema. Wat zou dat een verhaal wezen? Maak het niet uit. Goed, hij met het eerste En bij de dames, Delsen. Klaske Nauta. Dit is 15,58 meter. De lerende positie van Heliana van der Wal. En Klaske kwam al tot 15,52 meter in de voorronde en 15,55 meter in de eerste finale sprong. Ja, de vooral in mij zit er een heel boeiende titelstrijd van. En die is nog net beslist. Beide kwamen ze dit hier voor het eerst oer de 16 meter. En dat is een gigantische grens bij de vrouwen. Klaske Nauta in haar laatste sprong. En de pols die het aardig stil, maar het gaat net goed. Dus Klaske Nauta maken er een prachtige strijd van. Maar de kampioene, die komt dit hier uit Burgum. En dat is Heliana van der Wal. Ja, wat is er tegenbij wist, Stuart? Maar ja, het is dus krijg net genoeg geweest. En dus, 2 titels naar Driels, 1 naar Burgum. En giet er nog een titel naar Burgum of giet hij toch naar het Heidenskip, naar One Galema? Destijds. De allesbeslissende sprong van One Galema. Herintreden dit hier werd begonnen. Oorlieder uit West. Via de tweede klas promoveert naar de eerste klas. Waar zit de generale woen in Burgum bij 20.04. Nou finalist op het FK. Wat zit er nog in het vet voor One Galema? One Galema, het klapstuk van de finale. Kan die nog 1 keer vlammen? Oh, de hichte had er maar net de richting. En dat betekent dat Bart Helmond toch nog de Friese titel wist. En wat er bleef, wat moest er uit de dienen komen? Wat hadden de verstreden die mannen in die finale? Het is een finale om in te listen. We hebben misschien net de absolute topafstand, jong. Maar wel een hele sterke winnaar die het toch weer flikt op het moment dat het moest. Hoppakee. Nou komt het eruit. En de kampioenen bij de dames, Heliana van der Wal. Weet zij het slagroom op het toetje te brengen. Nog 1 mooie sprong. Ja, werd voorbij de 15 meter, maar ik verhard het applaus. Winnares bij de dames, 2012, Heliana van der Wal. Kampioen titelkoor golfweesje. Tom Hoekstra bij de jongens, Hans Hulko de Boer. En natuurlijk hier bij de senioren Bart Helmond. Hij flikt het hem toch weg. En dit is natuurlijk een extra mooi moment. Want de laatste keer dat Bart Helmond Fries kampioen was, toen zijn coach er net bij wijzen vanwege droevige omstandigheden. Dus nu is hij er al bij en nu kan hij vol mee in het feest. En wat is het hun gunt?
Wat had ze ervan werken? Wat had het spannend maken? En wat is het knap om in je allerlaatste sprong die titel toch nog te grijpen. Bart Hellemold. Die leven al een fenomeen in de wereld. En het is met de hoopje van deze sport dat hij nog een tal jaren erom vastknopen. Want het blijft een boeiend spultje als je zulke finales zien kent. Ja, absoluut. Het is een ideaal scenario. Station wedstrijd graag. Opbouw erin. Steuwertje wisseling. Ja, we hebben alles jongen gehoord. En spanning tot de allerlaatste sprong. Hier ik bij de dames. En vanzelfs willen wij nou heel graag weten van de nieuwe Friese kampioen hoe hij dit nou allemaal wel hebben gehad. Bart Hellemold. Bart, misschien net de eerste afstand, maar wel een hele mooie titel, ik het mij. Ja, als Safi wij komen matten, dan is het een hele mooie. En, ja, de laatste week had ik toch wel heel veel druk op zetten voor mezelf. En het ronnet en het woelnet. En nou ja, van een morgen toch nog maar een keer trainen. En misschien had het wel helemaal niet goed geweest. Maar ja, dan is dit wel heel erg mooi dat het er toch in de laatste sprong eruit komt. Ze zitten wel eens bij de grote wedstrijd, dan gaat het net om records, maar dan gaat het om de winst. Nou ja, zo'n wedstrijd, dit week echt op het laatste strijden, maar hoe ga je er daarin? Hoe kan je daarmee omgaan? Ja, toch maar beziek je mijn eigen wedstrijd te springen. En ik weet dat ik die 20 meter, dat ik die springen kan. En nou, daar wie nog steeds net hele roem de afstand. Dus als hem dan kist hem dan bijna op 7 kist hem springen. Nou, dat zegt nog, ik ga nog vrij hard door en dan springt dan naar die 20 meter. Dus ja. Als je weer 20-50 wordt met wat Theo stelt, dan weer een heel verhaal worden. Maar de kansen blijven niet en ik weet dat ik er dan nog in kan. En dat jouwt mezelf toch wel een bepaalde vorm van rust. Ja, want dat is natuurlijk wel het verschil. Hij springt wel goed de 20 meter, maar binnen afstand is het al aankast. Ja, waarvan ik van mezelf bewezen had dat ik zo vrij makkelijk springen kan. Dus dan, ja. Dat is wel opvallend. Dat is wel een jongen die het al wel vaker in de laatste sprong helle had. Ja, is dat iets west op werkje west op nijtingst? Ja, er zit ook een stukje ervaring bij natuurlijk. Ik spring nou al een per in mei en ik doe al een per in mei voor de prijzen. En die druk is eigenlijk altijd hetzelfde geweest. Altijd de eetjes op mij richten. Dus ja, dan leer je daar meer mee omgaan. En juist diezelfde natuurlijk elke keer het vertrouwen van je kent nog wel, ik kent nog wel. En zoals ik zei, had zij de druk er net 100 punten opzetten, dus druk water wil opzetten, maar net voldoende. Dan had ik nog steeds het gevoel, dit kan ik nog wel springen. En ja, dat bloot natuurlijk lekker springen. Ja, wat dat betreft is dan de druk misschien iets minder, maar ja, dat is eigenlijk moeilijk te kwantificeren. Ja, dat wie nog op rondje, wat Mark en Thomas in er nog makkelijk winnen kent. En jou is het bijna zelf in handen. Nou, dat is gewoon hartstikke dom. Hoe leuk is het om een Fries kampioen te wijzen in hier dat het net slagen? Ja, dit is fantastisch. Ik zeg het al een beetje somber in. Naar de eerste trein sprong. Komt Arend komt even bij me, mijn coach. En die praat even met mij mee. En die slaat me een keer voor de kop. En nou, jongen, we beginnen weer opnieuw. En ja, de finale begon ik helemaal opnieuw. Ik sprong heel hoog als de eerste trein sprong technisch. En dat jouwt dan weer vertrouwen naar zijn eerste sprong. En, ja, dan is het toch wel heel mooi dat het eruit komt. En hoe leuk is dat Arend er dan ook bij is deze keer, hè? Ja, dat is fantastisch. Ja, ik geloof dat er maar de NK op vakantie gaat. Dus dat maar we nog maar even aan. Want blijkbaar heb ik het toch wel heel wat nodig. Dat komt Aasten weer, hè? Dat komt 2 weken in. Hey, bedankt op dit moment en een hele volle leuk feestje dus hier. Dat heb je het wel slagen. Dank u wel. Al dus de winnaar van het FK 2012. Hij pakt hier de Friese titel. Tom Hoekstra, dit moet een mooie titel zijn, of net? Ja, zeker. Dit is het mooiste. Dit is echt het allermooiste. Ja. In die treddensprong in de voorronde, 6e afstand Del. Hier is toen al een gevoel van dat dit is hem wel? Nou ja, die horenjongens die zitten telkens heel slecht in de pols en die hebben nog net hele 4 afstand. Dus ik doorde eigenlijk nog net zien dat een beurs hoe, maar ik hier was aan gevoel. Ja, dus, maar haast nou wel, best nou wel die finale ingang van jongens, we moeten er even nog goed toe heen, want dan ben ik tenminste wis. Ja, dat was al mijn plan. En ik hier de eerste finale sprong hier op 6 scherps en dat krijg nog een beetje naar links doen. Nou, en dan die 4e sprong, ik kon mezelf net bij inhouden en dan gaat het gewoon net meer goed. Dan ben je zo blij, dan gaat het gewoon net meer goed. Net meer zat je bollen. Maar dat maakt ik een fantastisch gevoel wijzen dat je nog een sprong hebben en toch al kampioen bent. Ja, zeker. Ik hoorde net meer ontwerken. Ik wie gewoon kleren, ik hier hem. Al dus een hele bliede Tom Hoekstra. Die het zelfs nog een eer te koeren had bij de jongens. En waar weet wat er nog parren kent met dat jongensrecord. Dan gaan we gauw terug naar de winnaar bij de junioren. Zijn eerste grote titel, Hans Ulko de Boer. Hans Ulko, ja, ik moet eerlijk zeggen, ik hier een beetje verwachten, doe ik? Ja, verwachten dat is altijd een groot woord. Hè. Je moet natuurlijk een mooie iemand zien. En ja, de horen deze afstand weer te blijven, dan ben we eerlijk in.
hier eigenlijk verder kan. Maar ja, maar deze afstand dat je kampioen wordt, dan ben je super tevreden. Het is net leuk, echt mooi. Ja. Je had dus net gedacht van nou, die stiert al de titel in binnenbrik. Nou ja, op een gegeven moment wie het 1820, dan moet ik hem zelf eigenlijk liefst nog even uitbouwen. Dus ik ging hem even een stukje verder zetten. Maar ja, dan ben je zo fel van die sprong en dan ga je iets harder draven. Ja, dan krijg je dat je er snel hoog in. Nou ja, dat vind ik natuurlijk wel jammer, want je wil eigenlijk met dikke afstand winnen. Maar clear, kampioen is kampioen. Ja. Deze titel is in de pakken, gefeliciteerd jongen. Hartstikke bedankt. Ja. Hans Ulko de Boer met de juniorentitel. Heliane van der Wal, een Friese titel, hier is daar op rekenen? Nee, ik kan niet op rekenen. Nee. Er zijn gewoon zoveel mensen, zoals Klaaske, die kinderen hoe hinnen. En Hiske die haast nog. Nee, ik kan er echt niet op rekenen. Iedereen kan winnen. Ja, want dat is wel heel aardig bij die vrouwen. Hè? Plotseling zijn er een aantal vrouwen die het hege 50's en 60's springen kennen. Ja, het is onvoorstelbaar. Ja, het is echt mooi dit hier. Ja, iedereen kan winnen. Gewoon hartstikke mooi. Vorig jaar weer Hiske steeds. En ook kan iedereen winnen. En, ja, mooi. Daar komt die progressie bij Dijwij. Als daar vooruitgang bent. Ja, het volle trainen en gewoon genoeg rust hebben. En ja. Hoeveel tijd stekst in deze sport? Nou, thuis sowieso elke dag klimmen, probeer ik. Nou, dan nog 2 keer trainen, gewoon burgeren. En dan 2 keer de wedstrijd. En intussen trots ook nog wat trainen. Je 16 eerste sprong de winnende afstand al del. Dat is eigenlijk een wedstrijd deel hebben. Maar dat wie natuurlijk bij die 15-58 nog net zo, hè? Nee. Ik dacht, Hiske of Klaaske gaat er nog wel in. Dan mag ik ook weer aan de bak. Dat wie bij de NWM zo. Maar dat dienen ze net, krijg ik net. Dat een keer haast tot aan die voorlaatste sprong in spanning zit. Ja. Ik zie het echt de trilling achter de batten. Toen moest Klaaske springen. Ik dacht, zie je er weer hoe in? Dat krijg ik net. Dus ja, mooi. Ja, die eerste titel moet mooi wezen. Ja, echt wel. Ja, zeker weten. Gefeliciteerd, bedankt. Ja, dankjewel. De einduitslag van het FK 2012. De titel gaat naar Bart Hellemholt met 20 meter zandje. Bij de junioren is Hans Ulko de Boer dus de beste met 18 jongetje. Sietse Bokma, zandje 44. Alwin Heida staat hier met 16,84 op het brons. En bij de jongens, via de street, ja, qua afstand minder spannend dan het lieke. Tom Hoekstra weer doet 4 uit de beste met zandje 53. Bij de vrouwen, Heliane van der Wal, haar eerste Friese titel. En 15,58 is een hele crazy finale afstand bij de vrouwen. Het koe joert alle kanten uit. Het koe ijsbrand wezen. Het koe hane wezen. Theo's, maar. Bart Hellemholt, mijn afstand van jongetje 44. Fries kampioen. Dit is weer het familie omgang. Mij de medaille. Alsjeblieft. Dank u wel. Dank u wel. fruit. Ja, de wichtigste prijs voor haast elke Friese leper. Hij had hem nou woon. Mocht er hem de komende 2 jaar nog eens een keer achter elkaar winnen, dan mag je er hem horen. De 4 Friese kampioenen 2012. Bart Hellemholt, Hans Ulko de Boer, Heliane van der Wal en Tom Hoekstra. Zo komen we aan de eind van een prachtige midje vierlepsport. Heel graag zullen wij jou graag waarom een oren keer.